Ze willen wel, maar ze blijven wat op afstand. Ik sla er dan meestal 1 of 2 keer op. En dan, als je dan hakken ondacht wil. Het is wat oors dan oors. Ik bedoel, er is een keeltje geboren, er is hier een kou die wil naar de bollen. Dus het is al, nou net in de waar, maar het is oors dan oors. Je hebt me erbij. Maar dan vind ik nog wel dat ze vrij relaxed reageren eigenlijk. Nou, kom maar. Komt-ie maar. Ja, ja. Ja, doe eens. Om dus die keizer vol mogelijk op hun gemak te kraaien te houden, broek ik daar muziek voor. En wat voor muziek is dat? Dit is ja, Vedische muziek, zei ze dan. Dat is zeg maar Indiase klanken. Ik heb geen orkest in de stal, dus het mat op een bandje. Nou, zie maar. Had ik dus in sommige van die melkstallen, of melkputten, of hoe het maar nemen was. Ja, die loden, ja, die ben de boer misschien al wend, hè, maar dat is al jaar. Ik ben niet moe. Oh ja. Hè, maar dat is dat. Nou, dan komt er zo'n koop binnen. Ja, en dan moet eerst. Dan moet het hek maar dicht en dan moet het hek weer open en dan dondert er biks in die bak. En het is al hege loeden en hege toon, onnatuurlijke toon. En daar hebben we natuurlijk ook, als zelfzoeker daar ik een beetje obstinaat van worden. Dat is wel vernemen. Dat vinden ze helemaal niet leuk. Je bent dus constant met vee in gesprek, zeg maar. Als ik bijvoorbeeld een hele dag voor het west ben. En ja, er is niks gebeurd. Ja, dan bedank ik ze wel even. En hoe doe jou dat dan? Nou, dan zeg ik wel even dankjewel. He, maar net alleen geen woord, maar ik in. Maar je wil hier bij komen natuurlijk. He, net alleen hier bij. Als ik dus inderdaad een dag voort ben en er is hier een kerel in taal, dan ben ik dus al een paar dagen van tevoren contact aan het lezen van oké, dat is wel kerel, maar net op vrijdag bijvoorbeeld, hè? Want daar maak ik voort. Sinds een hier is 12 werk het uit, ja. Nee, want anders dan voel ik je nog wel eens in een groep. Dus jou had echt een band, echt een connectie met jouw kei? Ja. Ja, dat had Noor en Hoen. En hoe viel dat dan? Fijn. Ja. Ja, goed, ja, want ik bedoel, je krijgt afvallen weer om. Ik gebruik dus deze methoden om het vee rustig te houden, om zo weinig mogelijk stress in de stal te hebben. Dat de productie dus in alle rust gebeurt. En dat is belangrijk voor? Voor u. Dat er dus zo weinig mogelijk stresshormonen in de producten komen die ze halen. Ik ga een positieve reacties op deze manier van borgeren, maar net één van de boer. Dus geen één die zei van... dat doe ik ook. Nee, dat denk ik net. Nee. Maar ja, elk mens is uniek. Ik een boer. Goeie. Mogen we wel even bij hem komen? Dat blijft altijd in de koolmeel. Maar wat doen we, dat is best waar. Want ik vreeg me af waarom heel zo'n mooi oranje pakken hoor. Omdat ik het wasje weer. En omdat ik hem heug maar, dan rent het oorlog bij Del en dan ben ik hartstikke weer. En dit is waterdicht. Bedrijfskleding nemen ze daar. Alleen niet zweetdicht. Dus je wordt dan wel wat weerd, ja. Maar verder is het best. Dus, Want de caravan maakt misschien, jullie gaan weer op paard? ja, vreet in de bedoeling dat we weer voortgaan. Dus
Dan gaan we weer even naar de Veluwe, even ertussenuit. Dus dan kunnen we even opladen. En ik verwacht je mooi waar. Dus wat willen we nog meer? Hè? Nou, hij ziet er een mooie kreeg voor. Ja, daarom. Dus ja, dat is helemaal. Ja. En jouw toch niks te alleen zien wat je nog gewoon is? Ik Of? ben een boorman. Je moet even een praatje maken. Dan krijg ik weer een feestdag gewoon, dus dan moet ik even bijpraten. En dus. hij krijgt het gas mee, dus... Het zwit op rij. Maar wat wie het gespreksonderwerp? Inderdaad. de boer. Hoe de boer, hè? Hoe de boer, ja. De boer, We zijn gasdrouw. We zijn machine, ik had netjes mee. Het begint nog te groeien. Dus wie voor mij het eerst wat koud. Maar nu in een helpt het aardig op, dus we moeten nog meer. Dus de ene wie ontpronkt maar de kerven en de andere maar de tuin. Juist, Helemaal goed. goed. Ja, helemaal. Prachtig. Goed bijzonder. Dus, En je mag zo wel gauw eens even een praatje maken hoor. ja, Echt wel. Ja. we werken Gelukkig bijna wel. niet meer, dus dan, wat willen we dan? Ja. Hè? Dan ga je een buurpraatje. Ja, kun je eens even praten. Hey. Ja, nou, daarom. Wat dat omgeeft, het sociaal contact, dat zit je wel goed. Ja. Want Sjerk nog mooi, hè? Ja. Echt wel. Ja. Ja, dat is geen probleem. Nee, vooral hier. Leuk stretchje, ja. Goed, Echt bijzonder, ja. Er is niks mis mee. Nou, zoek ze geniet je ook van je tuin en geniet je ook van je vakantie. En Dat doen we zeker. je moet nog voor Sintje komt er echt alweer bij, nou wat willen we nou nog meer? Hè, dus, Het is een heerlijke dag. Het is alsjeblieft, nou dat hoor ik. Ja.